Gedicht van Baudelaire. Die ik elke dag nog om mij heen zie. Die katholieke neets die hasjes gebruikte. En daar een beetje naar haar vragen. Dat is zo mooi schreef. Nou, is klaar is het wel, maar hij schreef zo mooi. Een poëm aan proos. Wat voor het eerst is gepubliceerd in de Figaro. 7-2-1864. Het gedicht is getiteld Word dronken. Men moet altijd dronken zijn. Zo is het. Dat is het enige waarom het gaat. Om niet de vreselijke last van de tijd te voelen die uw schouders breekt en u buigt naar de aarde, moet u aan één stuk dronken zijn. Maar hoe? Van wijn, poëzie, hasjes of deugd. Het staat u vrij. Maar dronken moet u zijn. En als u dan soms wakker wordt op de treden van een paleis, op het groene gras bij een sloot, in de sombere eenzaamheid van uw kamer, en u merkt dat uw roes al verminderd of verdwenen is, vraag dan aan de wind, aan de zee, aan de sterren, aan de vogels, aan de tijd, aan alles wat voorbij gaat, aan alles wat zucht, aan alles wat beweegt, aan alles wat zingt, aan alles wat spreekt. Vraag dan hoe laat het is. En de wind, de zee, de sterren, de tijd, de vogels, zullen u antwoorden, het is tijd om dronken te worden. Als u geen slaaf wilt zijn, gekweld door de tijd, wees dan dronken zonder ophouden. Van wijn, poëzie, hasjes of deugd.